Het is eigenlijk gewoon een liefdesverhaal. Dus ik schrok me wel helemaal kapot toen ik dat zag, joh. Het zijn griezelverhalen voor kinderen. Een beetje als het echte leven. Maar er zitten wel echt een hele spannende momenten in de film. We moeten zorgen dat Pieter het niet te griezelig maakt. De Griezelbus is oorspronkelijk een boek dat gaat over een schrijver die een bus heeft, die beschilderd is met enge figuren en met die bus trekt hij rond door het land, gaat hij langs scholen. Kinderen mogen mee voor een reis en tijdens die reis worden ze griezelverhalen verteld. En tijdens die reis blijkt ook dat die schrijver niet helemaal is wie hij zegt dat hij is. Onneval? Dat verhaal dat u vertelde, is het waar gebeurd? Tja, daar praat ik liever niet over. Dat is beroepsgeheim. Laat ik het zo zeggen. Het zou gebeurd kunnen zijn. De boeken van Paul van Loon zijn allemaal hele goede, korte, krachtige verhalen. En daaroverheen zit wel een langlopend verhaal. Maar in een film moet je gewoon één duidelijk, helder, spannend verhaal vertellen. Het probleem met het verfilmen van het boek was inderdaad dat het als een soort raamvertelling geschreven is. Alle delen, alle 6 delen. Waardoor je dus moeilijk er één bioscoopfilm van kunt maken. Daarom was het ook nodig dat er een nieuw scenario kwam, gebaseerd op de boeken. Er zitten dus allerlei elementen in uit de boeken. Maar het moest één verhaal zijn met begin, midden en einde. En niet een verhaal waar 10 andere verhalen in verstopt zitten, zoals bij de Griezelbus altijd het geval is. Toen heb ik zelf het scenario overgenomen en ben eigenlijk een groot achterliggend verhaal gaan bedenken. Nou, het verhaal van de Griezelbus is als volgt. Je hebt Onneval, dat is onze hoofdrol. En Onneval die wordt ontzettend gepest op school. En aan zijn ouders heeft hij ook niet zo heel veel, want die zijn alleen maar met zichzelf bezig. Dus hij besluit, ik moet hulp gaan inroepen. En hij heeft als grote talent, hij kan heel goed schrijven. Dus hij schrijft een verhaal. En dat verhaal dat geeft hij min of meer aan de duivel. In de hoop dat hij het werkelijkheid laat worden. En in het verhaal neemt hij wraak op alle mensen die hem in hun dagelijks leven aan de weg staan. Maar als hij het dan gegeven heeft, dan langzaam beseft hij dat dat eigenlijk toch niet zo'n goed plan is. En dat besef heeft te maken met een meisje wat hij wel leuk vindt. En dan besluit hij, dat is inderdaad, moet het maar niet gaan gebeuren. En dan is het zaak om het verhaal weer terug te krijgen voordat uiteindelijk de grote wraak plaats gaat vinden. Onneval is anders, omdat hij schrijft. En hij schrijft liefdesgedichten en allemaal rare dingen. En de klasgenootjes vinden hem een beetje raar. En daarom pesten ze hem ook een beetje. En hij is een beetje een buitenbeentje. En hij is ook wel een beetje een favoriete leerling van de meester. Omdat hij altijd goede cijfers haalt. Hij heeft zeg maar 1 echte vriendin, die is Lore. Voor de rest vindt iedereen hem een beetje een sukkel. En hij is een beetje, geheimzinnig. De mooiste die ooit is geboren. Haar lief gezicht en haar ranke oren. Het meisje waar ik bij wil horen. Er is er maar 1 en dat is... Lieselore! Sukkel. Het verhaal gaat eigenlijk over dat als je in je leven dingen niet gaan zoals jij het wil, dan ben jij de enige die daar wat aan kan doen. En dan moet je niet andere mensen je werk laten doen, maar je moet gewoon voor jezelf opkomen, je eigen boontje stoppen. En actie! Stop, dank u wel. Het wonder van het geheel is, zeg maar, als je een boek schrijft, dan
dan ben je eigenlijk al aan het toveren. Want eerst is er niets, dan is er een idee. Dat idee dat slaat bij mij als een soort bliksemstraal in mijn hoofd. Daar ga ik mee aan de gang. Uiteindelijk krijgt het vorm, wordt het iets wat je kunt vastpakken, een boek. Nu gaat dat idee verder, wordt het uitgewerkt, wordt het zelfs levende mensen die dat idee lopen uit te voeren, als het ware. Ik heb 2 kinderen, 2 dochters. En ik regelmatig aan mijn kinderen voorlezen uit zijn boeken. En zij vinden het geweldig. Zij smullen van die verhalen. Ook, het zijn griezelverhalen voor kinderen. En dat is vrij ongebruikelijk eigenlijk, dat je toch best spannende verhalen durft te vertellen. En daar is dit gewoon echt een prachtig voorbeeld van. Het is een hele vriendelijke, zachtaardige man die zich nogal mysterieus uitdoft. En dat is een imago. En dat imago houdt hij permanent in stand. Hij zegt ook dat hij 's nachts schrijft en 's nachts eigenlijk leeft. En dat hij eigenlijk meer dus bij die wereld hoort, die geheimzinnige wereld die wij niet goed kennen, dan bij de gewone mensenwereld. En daar creëert hij zijn griezelbussen, zijn dolfje, weerwolfjes of al die andere griezelboeken die hij schrijft. En met enorm succes. Ik vind dat alle griezelverhalen ook humor moeten hebben. En op een gegeven moment ben ik dat grumor gaan noemen. Ik ben nu Dolfje Weerwolfje aan het lezen aan mijn jongste dochter. En ja, die weet dat hij die avond gaat veranderen in een weerwolf. En die spanning, dat weet Paul van Loon echt over bladzijden uit te smeren. Nou, dat houdt ze zo vast. Want ze zijn bang voor die persoon, wat hij allemaal gaat meemaken. Het is gewoon spannend, want er zijn niet zoveel echte griezelverhalen voor kinderen. Dus daarom is hij ook wel heel bekend, denk ik. En hij is ook gewoon heel goed. Op een gegeven moment deed hij zijn jas uit, zodat hij ook zo'n soort leren jackie aan. Dat vond ik ook wel grappig. En ze noemen mij Ferlucci, mijn jongen. Wat is er toch gebeurd? Waarom doen ze dat nou? Jou treiteren en pesten. Jij bent heel bijzonder, Noval. Jij schrijft zulke mooie en treurige verhalen. Ik ben gek op die verhalen. Weet je dat je in die verhalen ook prachtig wraak kunt nemen? Ja, doe dat. Neem wraak in je verhalen. Neem wraak op die etterbakjes. En ik zal mij ontfermen over je klasgenootjes. Eigenlijk goede horrorfilms, die moeten een soort enge sprookjes zijn. Dus met mooie beelden, maar ook wel heel eng inderdaad. Dat hoeft voor mij niet gehakt en gesneden te worden. Dat vind ik, heeft er helemaal niets mee te maken met horrorfilms. Dat is alleen maar hakken en snijden, die slasher movies en zo, weet je wel. Die bekommeren zich ook niet zo om het mooie beeld. En ik denk dat je gewoon mooie beelden moet maken ook. Hele mooie, sfeervolle beelden, waarin hele enge dingen verstopt zijn. Ja, dat is een heel moeilijk woord, hè, regisseur eigenlijk. In het Engels heet het director. En dat is eigenlijk iemand die richting geeft aan iets. Dus ik bepaal eigenlijk, wat gaan we nou eigenlijk doen? En hoe gaan we dat doen? En dus ik verzin, die en die acteurs gaan spelen. En die cameraman gaat draaien. En die geluidsman gaat dat opnemen. En de camera gaan we dan zo hier neerzetten. En we gaan met dat licht doen. En als het allemaal bedacht is, dan komen er mensen die dat vervolgens gaan doen. En die komen er ook wel met allemaal ideeën. Maar ik bepaal eigenlijk de grote lijn. Pieter Kuipers ik vind hem heel goed. En hij zegt ook duidelijk wat je moet doen en hoe je het moet doen. En hij is ook heel aardig. Ja. Hij wil niet dat ze de tekst helemaal van buiten leren, maar dat ze gewoon heel goed weten waar het verhaal over gaat. En verder prikkelt hij ze permanent eigenlijk om situaties, om zich in te denken van hoe dat zou zijn. Nou, het gaat met z'n per scène, neem je het op en dan zegt hij van tevoren,
legt hij uit hoe ik me voel. Van, hij heeft je net uitgescholden. Hoe voel je dan? Ja, heel boos. Nou, laat het horen. Hij is niet iemand van... ja, leer die tekst uit je hoofd en dat ga je morgen zeggen. Ik vind het eigenlijk nog veel leuker dan met volwassen acteurs. Ze luisteren veel beter. Pieter, wie is nou Bob? Wie is nou Bob? Zijn onkel. Bob's onkel. Bedoel je Killer Bob of Bobby A-Times? Ik heb altijd gedacht, wat lijkt me dat leuk om die tanden te hebben. En mensen bang te maken, laten griezelen, ook laten lachen een beetje. En nou, dan komt het op mijn oude dag nog op mijn weg, zeg. Een vampier. Vind ik wel, dit is allemaal zo lastig. Ja? Ik wil dit doen. Ja, ja. Dan hou ik mijn ogen en mijn tanden. En dan kom je daarmee naar buiten. Ja, frisse lucht, ja, precies. Ja. Willem? Ja, helemaal. Ja, dat, helemaal eruit. En dan mis je hem met je handje net, zeg maar. Dat is het idee. Ja, zo ja. Ja? Met kinderen ben je zo door de mand gevallen als je maar enigszins staat te machen of zelfgenoegzaam staat te zijn. Dat moet je dus helemaal niet hebben met kinderen. En je moet ze optillen aan één kant en aan de andere kant moet je hier ook door ze laten meetrekken. Ze zijn zo zuiver. Dat meisje heeft een zuiver gevoel. En Serge heb ik al meegemaakt in Pietje Bel, waar hij maar een kleine rol had. Dat is ook een natuurtalent. En Jim, dat is een stille jongen die heel goed gecast is voor die rol. Gino, die pest Onneval een beetje, de hoofdrolspeler van de film. Want die heeft nu met het meisje Lieselore. En daar is hij eigenlijk stiekem ook nog een beetje verliefd op. En daarom zit hij Onneval een beetje te pesten en zo. Ik wil dat je stopt met Onneval te pesten. Oké. En hoe wil je dat voor elkaar krijgen? Zeg maar wat ik moet doen. Ik weet wel iets. Vanmiddag in de duinen. Zij zijn ontzettend professioneel, echt mega harde werkers en zo leuk om mee te werken. En op voorhand had ik wel zoiets van, wat spannend, hoe gaat het worden met 3 van die tieners? Maar ik vind het geweldig. Ik zie nu regelmatig Nederlandse kinderen spelen. Ik denk van, ongelooflijk. Hoe krijgen ze dat kind zo ver om dit allemaal te spelen? Dat is nu met Serge ook. Die jongen die is gewoon die rol. Dus waarschijnlijk weten ze ook gewoon hoe ze nu kinderen moeten casten. Die speelt prachtig. Dat kan ik niet. Want hij is het gewoon. En ik moet het proberen te spelen. Oké. Lapono loopt weg. Ook uit de spiegeling. Heel goed. Dan kijk je heel voorzichtig. Dan heel voorzichtig naar boven. Heel voorzichtig. Hij loopt de zaal uit en laat het schriftje achter. Denk 1, 2 keer daarna. Je gaat naar binnen. Want als je het schriftje nou te pakken krijgt, is het verhaal al afgelopen. Maar dat vind ik dus ook heel fijn aan Pieter. Hij laat ook merken dat als je wat fout doet, dat het helemaal niet erg is. En dat het gewoon overnieuw doen. Ja, de kwaliteit van die kinderen is dat ze eigenlijk heel erg goed geconcentreerd kunnen werken. Ze hebben natuurlijk een heel erg naturel spel. Ze zijn heel gewoon. Ze doen de dingen zoals zou je ze doen. Dus het is niet eens spelen. Het is gewoon, zo doe je dat. Maar ze zijn ook heel geconcentreerd. Ze kunnen zich heel goed op één punt focussen en daarmee bezig zijn. En alle andere dingen, de techniek. Want je staat met heel veel mensen op die set. En al die mensen die zijn er voor hun gewoon niet. Zij doen gewoon wat ze moeten doen. En de rest, dat gebeurt dan om hem heen. Dat hoort dan zo. En dan Ze zijn er niet gesnikt, hè, acteurs. Vampiers, dat heeft alles te maken met sexy zijn, met hunkering naar bloed, hè. Heerlijk, dat is als een soort junk, hè. Je wil dat proeven, je wil dat hebben. Dit ga ik doen straks als ik zeg tegen Gino. Neem plaats. Is toch prachtig? Zo wordt het. Toch ook dik 2 uur, hè? Dat is krankzinnig, hè? Doe het woord makkelijk maar weg met deze handen, want je kunt namelijk niks aanpakken. En de eerste dag hadden we dat nog niet in de gaten.
En toen moest ik verschrikkelijk nodig naar de wc. En ik kreeg met deze nagels geen knopen open van de gulp. Ik heb natuurlijk allemaal kostuums waar knopen in zitten. Dus moest er die arme Tom, die moest mijn knopen van mijn gulp open doen. Paultje, ja, ik had me wel een beetje voorgesteld dat ik zou gaan schrikken. Alleen, hij lag daar opeens. We hebben een monster in de film zitten wat je heel lang niet ziet. Maar als je het dan ziet, dan is het ook wel, denk ik dat het wel het engste monster is dan wat ik tot nu toe gezien heb. Op het moment dat je hem aanraakt voelt hij klam, koud en het harige. En dan heb je wel echt zoiets van, het is een echt beest. Er werden ook heel veel grappen over gemaakt van... is misschien leuk om hem een keer in een kruipruimte neer te leggen... en dan de loodgieter bellen van ongediertebestrijding en dat soort dingen. Paultje, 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 oh rustig maar, ik ben het maar mijn jongetje, ja. Je moet het straks eens even zien. Het is echt heel angstaanjagend griezelig. Vet net, man. Het is echt een hele spannende bus geworden. Er kunnen nog allerlei dingen in de bus ook die kunnen veranderen, die je nou nog niet ziet. Maar het is een superbus, vind ik. We hebben gekozen in dit geval voor een Amerikaanse bus ten opzichte van een Nederlandse bus, omdat het plaatje is gewoon mooi. Het uiterlijk van de bus is al zoveel mooi, zonder dat je nog wat aan gedaan hebt, dan een doorsnee Nederlandse stadsbus. Het is al een monster op zich, zonder dat er nog iets aan gedaan is. Als je hem alleen al ziet, is het al een gevaarlijk uitziende bus. En als je er dan nog wat aan toevoegt, ja, dan wordt het alleen maar erger natuurlijk. Nou, we zijn begonnen met eerst de hele bus alles te demonteren. Aan de binnenkant hebben we het helemaal kaal geworden. We hebben hem geschilderd. Dan hebben we een railing aangebracht en nog een railing. Hier gaat wat speciaals mee gebeuren. En alle stoelen hebben we veranderd. De stoelen zijn op één poot en kunnen daardoor ook draaien. En die gaan allemaal tegelijk draaien op een hydraulisch systeem. Hieronder is een heel draaisysteem aangebracht om de bus in de studio 180 of 360 graden te kunnen draaien. Zodat de stuntmensen er makkelijk bij kunnen, de mensen van licht er beter bij kunnen. Het is gewoon heel praktisch. Ja, de meester gaat zingen. De meester gaat zingen, eigen liedje. Hij zegt dat allemaal wij zijn nog lang niet bang. Nog lang niet, nog lang niet, wij zijn nog lang niet bang. Wij zijn nog lang niet bang. Allemaal jongens! Stop! Stop, dankjewel. Oké, bedankt. God, ja, hoe vaak ik dat liedje heb gezongen, van echt, wel 10, 15 keer, 20 keer. Ja. Ik was er erg zenuwachtig over. Want ik ben niet zo'n zanger. Wij zijn nog lang niet bang. Nog lang niet, nog lang niet. Wij zijn nog lang niet bang. Wij zijn nog lang niet bang. Allemaal jongens! Wij zijn... Dat is echt zoals Paul van Loon dat in al zijn boeken doet. Dat hij met de namen gewoon eigenlijk al heel veel over het karakter zegt. En meester de Vriend is een hele aardige leraar die eigenlijk het feit dat hij vroeger als kind verschrikkelijk gepest is, dat wil goed maken voor de kinderen waar hij later les aan gaat geven. En de hoofdrolspeler, Onnoval, is eigenlijk een jongetje waar hij zich ongelooflijk in herkent. Een jongetje dat erg gepest wordt, een apart jongetje, echt een uitzonderingsgevalletje. Dus hij neemt heel erg voor die jongen op, maar bewondert het hem ook heel erg, omdat Onnoval zich uit het verhaal, met zijn verhaal uit zijn situatie redt, wat meester Vriend nooit heeft kunnen doen.
Het zijn altijd de begaafde buitenbeens die de klappen krijgen. Ik spreek uit... Ja, goed, dat doet niet ter zake hier. Het is een slappeling, het bijt nooit eens van zich af. Nee. Ik wil niet dat hij tot een bijzonder geval gebombardeerd wordt. Ik waardeer het natuurlijk dat u maatregelen wil nemen, meneer de Vriend. Maar ik vind dat Onnoval zijn problemen zelf moet leren oplossen. Hij heeft ze immers ook zelf veroorzaakt, anders wordt hij nooit groot. Zachte heelmeesters maken stinkende wonden. Om wat Onnoval meemaakt in het begin van de film, de dingen, het pesten en hoe het thuis met hem gaat, dat is allemaal heel echt. En dat is niet eens dat er hele erge dingen gebeuren als dat hij geslagen wordt of dat soort dingen. Nee, maar het is juist dat je echt op een geniepige manier getreiterd wordt. En dat je echt, dat maakt het heel eng. Dus het griezel is het niet alleen in monsters en vampieren en zo, maar het zit ook gewoon al in het begin van het verhaal, in het nu, in de echte wereld. Ik heb een paar trucjes van Pieter gewoon alvast gehoord. Bijvoorbeeld als je moet huilen, dat je dan hier heel hard tikt, zeg maar precies dit stukje bij je neus. Dat je dan spontaan moet gaan huilen. We zijn het echt nooit met elkaar eens. Het is echt heel grappig. Want als ik iets vind, dan vindt hij altijd het tegenovergestelde. Dus niet met opzet, maar het is gewoon zo. Dus het is altijd hebben we een andere mening. Ik vind, zeker in deze film, waarin het ook om liefde gaat. Het gaat om liefde, ja, jeugdliefde. We hebben allemaal natuurlijk de eerste jeugdliefde op onze 12, 13e gehad. En je weet hoe dat pijn kan doen en schrijnen. En dat daar tegenover staat, die een beetje verrotte wereld van de perverselingen. En dat je dat niet expliciet laat zien, maar dat je een gevoel meegeeft van dat er ook iets engs is aan mensen. Dat je daar toch niet lichamelijk contact mee moet hebben. Het is inderdaad een ode aan de klassieke horrorfilms, omdat we eigenlijk ontdekt hebben, dat lees je ook af en toe, dat sommige mensen de engste film die ze ooit gezien hebben, Nosferatu van Murnau is, uit volgens mij 1924. En dat is eigenlijk een film met vrij simpele middelen gemaakt. Met veel schaduwen, spannende silhouetten, schaduwen geworpen op muren. En dat proberen wij op onze manier te interpreteren en te imiteren. Wat de reactie zal zijn is moeilijk te voorspellen. Ik denk op de eerste plaats dat iedereen er heel lang op heeft zitten wachten. En er zullen er misschien ook zijn die verwachten dat ze de Griezelbus 1 op het doek zullen zien. Maar dat is een verhaal met 10 verhalen erin. Dat zal dus niet het geval zijn. Dus misschien zal dat even wennen zijn, maar ik heb alle vertrouwen erin dat ze het allemaal geweldig leuk zullen vinden.